is niemand die zijn ouders zelf kiest. Er is niemand die zijn vrijheid graag verliest. Of je blank bent of zwart, ieder mens met een hart heeft toch recht op een waardig bestaan. Waarom wordt de mens vaak veroordeeld naast zijn kledingrang en zijn klas? Waarom wordt de mens vaak veroordeeld op zijn afkomst, zijn taal of zijn ras? Of je blank bent of zwart, ieder mens met een hart heeft toch recht op een waardig bestaan. Want de kleur van je huid, ach wat maakt die nou uit? Op het uiterlijk komt het niet aan.